Welkom. Je kijkt naar de stad van morgen, door de lens van de wijkaanpak. Kijk met ons mee naar de stad, een wereld in het klein. Een wereld als stenen labyrint. Een stad waarin alle culturen bij elkaar komen. Verschillende gewoontes, verhalen en levens samenkomen. In 2050 woont 2/3 van de wereldbevolking in steden. Tegen het aantal nieuwe inwoners lijkt bijna niet op te bouwen. Hierdoor wordt de vraag van wie is de stad steeds prangender. Op wat voor beleid willen we eigenlijk bouwen? Hoe ontstaat er geen kloof tussen bewoner en bestuurder? Kijk, in anderhalf jaar tijd is het gewoon van een hele leuke wijk helemaal naar de galamisten gegaan. Die mensen willen echt strijden voor hun spot. En dat is jammer dat daar dan geen compromis of geen tussenweg in is. Maar wat ik mooi zou vinden is als we een manier zouden vinden om met elkaar aan tafel te zitten in complete gelijkwaardigheid. Want die mist wel. Een voorbeeld van zo'n buurt die volop in verandering is, is de Tweebosbuurt in Rotterdam-Zuid. Hier spraken wij met betrokken buurtbewoner Ahmed. Sinds een kleine 10 jaar geleden ben ik begonnen als postbezorger. Op een gegeven moment hebben ze me hier in Rotterdam-Zuid ingedeeld. En daardoor heb ik gewoon Rotterdam-Zuid, mijn eigen buurt, anders leren kennen dan normaal. Als je in een bakhuis of in een magazijn werkt, je gaat van A naar B. Maar doordat je nu van beroep bent, bosbezorger, heb je veel meer contacten met de mensen. En zie je ook op straatniveau veel dingen gebeuren. Kijk, we hebben hier te maken met wat ze noemen een woonvisie. Dat is een visie waarmee zij de komende 10 tot 15 jaar... 15.000 tot 16.000 betaalbare woningen willen slopen. En voor in de plaats komen woningen voor de mensen in het middensegment en voor hogere inkomensgroepen. Dus je ziet die bevolkingssamenstelling in rap tempo veranderen. Zoals je ook ziet hier achter mij, is een hele nieuwe wijk uit de grond gestampt, zeg maar. En als je die contrasten ziet tussen de wijk waarin wij wonen en de nieuwbouw, die contrasten zijn gewoon zo gigantisch groot. Het is gewoon pijnlijk voor de mensen zoals ik die hier nog in de wijk wonen. Want kijk, als je nu met mij hier door de wijk gaat lopen, je ziet die verkrotting is al gaande, zeg maar. Ahmed maakt regelmatig een praatje met mensen uit zijn buurt. Hij neemt ons mee naar Edwin en Mirjam. Ondanks dat hun huis op het punt staat gesloopt te worden, blijven zij strijden voor hun rechten in de wijk waar ze al een hele leven lang wonen en werken. Mensen die minder bedeeld zijn, waarom gaan ze daar niet wat aan doen? Ja. Laat de wijken staan voor dat soort mensen die minder te bedelen hebben. Want ik vind het gentrification. Ja. En ja, mijn woonrechten worden gewoon aangetast door Vestia. En de gemeente. En de gemeente, want die zeggen, sloop die wijk maar, is een achterstandswijk. Ik heb 28 jaar in de haven gewerkt. Ik ben gewoon niet goed genoeg voor Rotterdam mee. Wat wordt er gezegd? Zij kunnen niet zonder ons. Want wie gaan hun die koffie brengen? Wie gaan de kantoren schoonmaken? Wie gaat hun post brengen? De arme zeg maar, mensen, en die hebben ze ook nodig. In vele opzichten zijn Rotterdam-Zuid en de Bijlmer verschillend van elkaar. Hoewel beide kampen met een negatief imago.
Het is niet de eerste keer dat er in deze wijken wordt nagedacht over manieren om de buurt veiliger en leefbaarder te maken. In een zoektocht naar buurten waarin hetzelfde gebeurt, kwamen wij terecht in de Bijlmer. Zo werd Heesterveld Creative Community in het leven geroepen door woningcorporatie IJmeren. De kleurrijke blokken in Amsterdam Zuidoost vormen een broedplaats voor creatievelingen en studenten die als nieuwe bewoner intrek nemen in de Bijlmer. Het is eigenlijk een hele gekke plek, want ongeveer 10 jaar geleden zou het eigenlijk gesloopt worden. En toen zijn alle oorspronkelijke bewoners eruit gezet. Toen zou het vanwege de crisis niet meer gesloopt worden. En toen hadden ze al die lege gebouwen waar ze toen eigenlijk allemaal kunstenaars en studenten in hebben gezet. Die vervolgens de buurt een beetje hebben gegentrificeerd eigenlijk. Met allemaal leuke projecten. Het is ook bijvoorbeeld, het was eerst allemaal grijs. En toen die studenten erin kwamen en de kunstenaars erin kwamen, hebben ze alles geverfd. Zodat het er heel erg mooi kleurrijk uitzag. Dat is echt een heel erg oppervlakkig element. Maar ja, het is wel toch wel een heel grappig teken van gentrificatie. Jaar geleden kwam hier een groep van die kunstenaars, zeg maar, gesponsorde kunstenaars. Ze kwamen hier met grote groepen en op een gegeven moment, binnen een paar weken, hadden ze heel die wijk overgenomen. Je zag gewoon mensen willekeurig allerlei muren uitkiezen, weet je, graffiti opspuiten. En op een gegeven moment, kijk, ik heb niks tegen kunstenaars, maar het wil een soort signaal afgeven van, oh, deze wijk is gewoon opgegeven, terwijl wij als bewoners, wij wonen hier nog, wij strijden voor onze wijk, wij willen onze wijk leefbaar houden. Maar mensen van buiten komen gewoon hier je wijk overnemen, spuiten overal graffiti op die muren. Dat is echt, dat geeft echt zo'n signaal af, hè? Het is gewoon respectloos naar bewoners toe, zeg maar. Van buiten lijkt er dus veel te veranderen. Kleurrijke woningen, muurschilderingen en kunstenaars zorgen op het eerste oog voor een positieve verandering. Maar zorgt deze verandering van de buitenkant ook voor de positieve verandering die er van binnen nodig is? Ik vind het niet per se een probleem als er mensen van buiten afkomen, want je wil natuurlijk een mix hebben. Als in, je leert ook heel veel van de mensen die van buitenaf komen, maar je leert ook heel veel van de mensen die hier al gevestigd zijn. Dus juist als je daarin een balans kan creëren, dan zorg je er ook voor dat je groeiende blijft, in plaats van dat je op één plek vast blijft zitten, omdat je dat continu al gewend bent. Een andere persoon kan gewoon een deur voor je openmaken en dan zie je weer wat anders. Dus dat vind ik wel een fijne mix, maar het gaat er meer om van, hoe zorg je dan wel voor dat de mensen die hier gevestigd zijn of waren, er ook gebruik kunnen maken van de kennis die er wordt gegeven of van de tools, de middelen die er aan je geboden worden. En dat wordt wel wat minder gedaan. Het is wel vaker zo dat er organisaties van buitenaf hier naartoe worden gehaald die dan hun eigen expertise moeten gaan gebruiken. Maar je ziet vaak dat als zij hun expertise gebruiken, dat het niet toegepast kan worden op de situatie die we nu hebben. Want hun expertise was op een andere situatie gebaseerd. Dus dat is wel een dingetje met als je onderzoeken gaat doen of als je mensen gaat interviewen of als je überhaupt een heel nieuw project hier wilt neerzetten, is dat je wel moet gaan kijken naar, oké, in welke situatie zit ik nu in? En dat je daarvoor eigenlijk een geheel nieuw plan voor aan het opstellen bent, in plaats van dat je gewoon plantjes aan het kopiëren bent op ieder project of stadsdeel, om het zomaar neer te zetten. Ik heb een paar keer hier bij mij in de wijk met bewoners samen een keertje gewoon plastic afval en zo opgeruimd. Daardoor zie je dat je op een onalledaagse manier toch een soort binding ontstaat met die mensen, omdat je samen dingen doet. Als er meer binding is tussen bewoners onderling, dan is er ook meer saamhorigheid, zeg maar. Hè? En daardoor is er ook minder onveiligheidsgevoel. Hè?
Tanja Jatna Nansing is stadsdeelvoorzitter van Amsterdam Zuidoost. Om geweld en criminaliteit terug te dringen, gelooft zij heilig in het investeren in de toekomst van jongeren. Ik denk dat als je echt wil dat buurtbewoners en bestuurders en bedrijfsleven en onderwijs naast elkaar en met elkaar echt het goede gesprek gaan voeren, dan zal het een eerlijk gesprek moeten zijn. Dat zal dus een gesprek moeten zijn waar je vanaf het begin de juiste verwachtingen met elkaar uitspreekt. En misschien zit daaronder wel die grote vraag die te weinig wordt gesteld, namelijk wat heb jij nodig als bewoner, wat heb jij nodig, maar ook bestuurder, wat heb jij nodig om het goede te doen en het grotere goed ook daarin echt in ogenschouw te nemen, namelijk een beter Zuidoost. Wat je nu ziet is dat wij als bestuurders, maar sommige bewoners ook, dat we vervallen in ego-gericht gedoe. En daar heeft daar heeft mijn kindercommissie, die ik ook hier heb bijvoorbeeld, die heeft daar helemaal niks aan. Als allemaal volwassenen een beetje ego-gericht gaan lopen emmeren, daar hebben die kinderen niks aan. Wat zij willen is gewoon goed onderwijs. Zij willen gewoon een veilige plek om te spelen. Ze willen een prettig thuis. En daar moeten we voor gaan staan. Dat is eigenlijk ook de reden waarom ik stadsdeelvoorzitter ben geworden in Amsterdam Zuidoost. Omdat ik de kinderen en jongeren in Amsterdam Zuidoost wil dienen. Ook vanuit een hele oprechte overtuiging dat onderwijs, educatie echt de sleutel is tot heel veel. Daarom heb ik als stadsdeelvoorzitter eigenlijk onmiddellijk een kindercommissie ingesteld. En ook een groep jeugdlobbyisten. En daarnaast geef ik ook gewoon gastlessen op heel veel scholen om continu in gesprek te blijven met kinderen. Want ik denk ook dat daar de crux in zit, hè? Dat het niet alleen maar gaat om even kort met iemand te praten en dan denken, nou jippie, dat was het wel weer. Maar het gaat erom een continu dialoog met elkaar te organiseren. Maar dat jullie ook echt anderen erbij betrekken. Eigenlijk is dat wat we hopen van alle commissieleden, ook dus de volwassen commissieleden. Maar die doen het eigenlijk stiekem minder goed dan jullie het doen. Want ik heb nog nooit gehoord dat zij echt vriendjes, vriendinnetjes, mensen in de omgeving allemaal dingen gaan vragen. Dus wat jullie goed vinden, ga ik dit morgen ook als goed voorbeeld noemen in de andere vergadering. Maar dat moeten jullie natuurlijk wel goed vinden. Dat Zuidoost altijd nog beter kan en omdat ik het ook een geweldige plek vind om mee te werken en om over te praten. Ze hebben bijvoorbeeld vorig jaar hebben ze een pratende prullenbak gemaakt. Omdat ze zeggen het milieu is heel erg belangrijk. Maar het is heel saai om met mensen te gaan praten over het milieu. Dat zijn hun woorden, niet die van mij. Maar toen zeiden ze, wat als we nu een pratende prullenbak maken? Dus dat dan mensen hun propjes daarin kunnen gooien. En dat die prullenbak dan tegen je praat en je bedankt. Nou, dat is bijvoorbeeld iets dat komt echt uit zo'n kindercommissie waar ik heel blij van word. Die dus iets heel groots als het milieu terugbrengen naar een pratende prullenbak. Als bijvoorbeeld iemand zei, ja, jij woont toch in Zuidoost, dan dacht ik eigenlijk een beetje aan de slechte kant. Maar als je in de kindercommissie zit, kijk je het meeste naar de goede kant van Zuidoost. Want ik zag niet alleen maar negativiteit natuurlijk, maar het was wel dat je dacht, er kan veel verandering in komen. Eén buurt opknappen of verbeteren is zo makkelijk dus nog niet. Er spelen veel verschillende belangen mee. Wat misschien goed uitpakt voor de een, pakt slecht uit voor de ander. Investeren in jeugd en onderwijs lijkt al een grote stap in de juiste richting. Door hen op jonge leeftijd te betrekken, leren we de talenten van de bewoners die de wijk zelf al te bieden heeft te benutten. Zonder dat hiervoor mensen van buitenaf worden ingeschakeld. Dit vergroot de kans dat ook de zittende bewoner, ofwel de bewoner die er altijd al woonde, profiteert van het opknappen van de wijk, in plaats van dat er alleen maar nieuwe mensen worden aangetrokken. De stad van morgen. Een stad waarin elke stem gehoord wordt. Waarin je jouw stem vindt door in gesprek te blijven gaan met de mensen om je heen. Wil je meer weten over dit onderwerp? Kijk dan onze programmareeks Comeback Wijkaanpak bij Pakhuis de Zwijger terug. En denk mee over de stad van morgen.